naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Als jij, dit is Culturu open mic, zowel in Suriname als in Nederland. Uw verhaal vertellen, bel of app naar 880-2940 of 06138-38750. Tot dan! Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Culturu TV. We staan hier met de vader van Vola. Dat is een jeugdspeler en een hele talentvolle jeugd. En die eigenlijk kans heeft gekregen om zijn talent verder te ontwikkelen. We staan met de vader en we gaan hem vragen hoe het zit daarmee, Sanatori precies. Zo, goedemorgen van mijn kant. En ja, ik ben de vader van Navencio Vola. En ja, Navencio is een geboren talent. En als je talent hebt, ga je dat sowieso moeten ontwikkelen. En om je talent ook te ontwikkelen, ga je sowieso de ondersteuning moeten krijgen. En ik heb altijd gevoetbald, tot nu toe. En ik zei van, mijn zoon heeft sowieso ook mijn voetsporen gevolgd, snap je? En ik dacht van, oké, hij doet het goed. En naarmate hij ouder was, ik dat hij steeds beter wordt. En sowieso als vader ga je moeten weten van, of als ouder, ik moet even naar bepaalde wegen uitkijken, zodat hij verder kan uitgroeien. Als het lukt om een profvoetballer te worden, dan moet het kunnen lukken. En ja, ik geef hem de nodige ondersteuning. Sinds dag 1, hij gaat het, tot nu toe. En we zijn vandaag gekomen om te kijken naar een van zijn wedstrijden. En die beelden liggen niet om. Aboy ficha talent, jongen. Ja, u bent zelf hier. En u geniet. Verder heb ik niks daarop te zeggen. Maar sowieso heeft talent. En dat moet sowieso nogmaals verder ontwikkeld worden. Hij is goed, hij is op de goede weg. Maar dat wil niet zeggen dat hij alles heeft bereikt. Want ook al ben je een profvoetballer, ga je sowieso verder moeten gaan om... Als je de hoogte zelf wil bereiken, ga je dagelijks moeten werken. En als vader, als gewoon zelf een personal trainer van hem, ik ben niet ontevreden, maar ik wil nog meer van hem hebben. Snap je? En dat is het leven al. Je moet altijd het beste van het leven proberen te maken. En hoe ga je meer uit hem halen? Want je zoekt jaren maar kooi naar prof. Dus dat want ik aan ontwikkelingsref gomoro faraja. Even maar kooi naar prof. Sana de plannen schrijven. Zo, look hoor. Als aan bij deze tak van boy. Navencio na korbaka corona. En corona gestopt 2022 als ik het goed heb. Hè? En ik dacht van oké, is goed. Corona is een beetje gestopt of zo. Of de maatregelen zijn versoepeld. Ik dacht oké, is goed. Ben ik op zoek gegaan naar een club voor hem. En ik woon op Noord. En Poanani is de eerste club die me opkwam. Ik dacht oké, is goed. Heb ik hem naar Poanani gebracht. En sinds die dag op de trainingscellen begon ik altijd video's op te nemen. En ja, video's van de training, video's van de oefenwedstrijden heb ik ook altijd opgenomen. En na verloop van tijd dacht ik van, weet je wat? Om mensen zijn talent ook te laten zien, ga ik ze op Facebook plaatsen. Oké, heb ik die video's op Facebook geplaatst. Oké, daarna begon de competitie zou nog net beginnen. Toch? En oké, ik heb die video's gezet. Na een oefenwedstrijd heeft je een heel goede game gehad, waarbij ik die videobeelden weer op Facebook heb gezet. Oké. Tot mijn verbazing toe kreeg ik een chat binnen op Facebook van goeiedag, is het uw zoon? Die jongen die zo goed weet ervoor. Maar ja, wie bent u? Ja, ik ben zo iemand, degene zijn naam zal ik ze hierbij erbij te houden. Snap je, bepaalde dingen zijn niet nodig om dat men het moet weten, snap je? Oké. Ik mag vragen naar mijn telefoonnummer, dus oké, zo is geen probleem. Ik heb mijn telefoonnummer afgestaan. We hebben zeg maar meer dan 2 uur lang gesproken aan de telefoon. En dan zei me van ja, het is voetbalclub Antwerpen. En hij mag gewoon alles laten zien. Want ja, tegenwoordig heb je mensen in verschillende zeg maar jassen. Snap je? Want we maken een comité, maar dan gewoon oplichteren is het. Maar hij heeft met allebei op me afgekomen. Alles laten zien. Videocall gebeld. Oké, is goed. Als je zo'n daadwerkelijk zo goed is als videobeelden, zullen we om 10 uur laten draaien. Oké, is goed, geen nood.
afgesproken. Ze zeiden van oké, het is toevallig een Nederlandse trainer in Suriname. Waar hij een paar jongens traint. Dus ik kan hem daar zo brengen om te kijken als hij daadwerkelijk zo goed is. Dat is goed. Ik heb hem dinsdag daar gebracht. En ze vroegen me van, om deze speler gaat het. Heb ik gezegd van ja. Heb ik die trainer nog gezegd van. En die trainer staat ook daar zo. Ja, en ik heb gezegd van boy, hij is 7 jaar. Dus u hoeft hem niet bij de U8 te zetten. Hij zei van nou, rustig. Oké, is goed. Ik weet waarom ik het zeg. Ze hebben bij U8 gezet. Nog geen 3 minuten of 5 minuten. Ze zeiden van boy. Nou, we gaan hem nu bij de U10 zetten. Dat is goed. Bij de U10 ook getraind, partij gespeeld. Ze zeiden van boy, ja boy, ja tempo. Dat zei een van die trainers. Ik dacht van boy, ja maar ik zei jullie. Oké, ze zeiden van, is goed. Bij de U8 gaan we misschien daar voor de wedstrijden gebruiken als het nodig is. En de U10 gaan we ook nog moeten kijken. Snap je? U10 gedraaid. Goed. Daar kon deze mannetje gewoon staan. Dus ik dacht, oké, laat je er bij de U12 ook komen. U12. En daar zag je van, hé, de man dit op mijn level. Ik dacht van, de man, ik ga programma voor stoot eten. Nou, hij was nauwelijks 7 jaar geworden. Ja. En dat is afgelopen jaar. En ik ben naar huis geweest. De volgende dag in de 8 uur zag ik een bericht. Van, hé, kan je me bellen en zo? Had ik gebeld. Ja, we hebben alles gehoord. Boy, boeien. Alleen maar complimenten. Ik zeg maar, boy, dank je, snap je? En, als je wilt, kan je weer brengen donderdag om te kijken als hij zo'n training weer kan draaien. Dat is goed. Ik heb hem weer donderdag gebracht. Na de donderdag, vrijdag hebben we gebeld. En toen hebben we heel wat zakelijke zaken geregeld. En ja, is daarbij gebleven. Zeiden we van het gaan maar over een week bellen. Hebben ze me weer, na 3 dagen, niet eens een week, hebben ze me weer gebeld. Ze hebben van oké, ze hebben bepaalde zaken kunnen bezichtigen daar zo. En september moet hij al daar zo zijn. Ze hebben september. En juli, en ik ben bij een jaar of me. Pas. Dit is om een jaar in Nasrana. Je begrijpt me. Ik dacht van, hè? Juli. Je hebt augustus, september. Binnen 2 maanden moet hij daar zo zijn. Ik dacht van, boy, dat moet doen. Oké. Dan ga ik met Jatori. Tak boy, serieus pam, tak ja. Tak kabo. De man zijn alle veel formulier op een bericht te gym op een e-mail. Is dat beter? De man tak van mooi doen, tak van boy. De focus aan die gym money, maar tak van nou. Money toch, je kiezen. Maar een profvoetbalclub toch, nooit abra money kojier brada. Om eens maar eens dat nooit de man een profclub. Sansa de man kako doen, de man kako tekeja of if je zegt kadoro je doro dape, toch? En bakadati, te doro dape, de man dek de kosten, de gemaakte kosten ja me imek jaso, zwart op beetje zo de man luku jaso en de man zo dat luku zo lang hij doro, toch? De gemaakte kosten je kiezen direct baka, direct je kiezen baka, maar wat alles aan zwart op wit is beter. Omdat mine dusan een gewoon mofotaki ofsa, me dusan gewoon formule zwart op wit. Is dat beter. Als aan city, daar de man tak luku. Ik kwam ook goed in de zandati en als je hier zo bent dan horen het wel en je hoeft je geen zorgen te maken. Oso oseti en sanatra san se wan city seref tu me ko sedium tak urokota mina uroko na oso. Maar dat is een probleem. We gaan het zelf voor je regelen. Dat is de reden. Maar natuurlijk zij de zijn tekju kon dan unoma zorg goed de san se actie uni. Dan laat zijn te is een profleven. Isabi, vanuit hier zo, en dan gaan we verder met die jongens, gewoon naar een grotere level. Isabi toch? Is voetbalclub Antwerpen, tegen een voetbalschool. Isabi, en om een massa elukubali, maar dat Antwerpen was de moro big club in België. Isabi toch? Dus de man heeft kwanga chiningresan, isabi, en zakelijk. Dat abon, mooi. Als je daar zit, hoe ook de mensen gym schrijft, toen de man actie in Sami de gespecialiseerd, zo de man dat van boy. Mina emi mi rond af, is dat beter? De man dat oké abon. Dus Buriano de diploma of me, met me, de boy naar mijn kaart. Als je vast bij voor bewaarmerken, of van mijn kaart zijn, bij bewaarmerken. Alle dat negociëren schrijft toe, misschien de man dat oké Buriano de. Dus zo ook zo vara. Dan een mima jatori. En zo, boy, moet zeggen, op de jaren, maar dat no, en de voorstander heeft droom. Oké, samen dat zou je met me, ik moet schrijven aan
van sponsorbrief. Dat oké. En ik ben naar school, hoef je sabi. We zien een keer schrijven. Mooi. En ik print uit. Ik print uit. En voor mij worden ze maar zijn kodim sertang handtekening alasani. En ik print ze dat uit. Om me te sponsor verschillende prijzen. Oké. Voordat in alle winkels op een $10 dan ben je op €7 nou en de totale kosten, bijvoorbeeld handgeld, ticket, en bijvoorbeeld Tego, moet je sowieso een plan B hebben. Zeg maar je gaat, als er een verloop ligt van Iwani, dan ga je toch niet daarbij blijven zitten. Dan van boy, €15 dat is schrift, ik neem ze toe, want ik ga ook schrift toe. En ik maak mijn berekening, zeg maar voor minimaal 3 maanden. En de kosten wordt op €12.000. Dan ben je onder de gewoon €4.000. Voilà? Oké. We schrijven ons aan een sponsorbrief met omesma, SVB, sport en jeugdzaken. We mogen dan 20 sponsorbrieven mee, met jou liever. Rusa en voor alle man, toch? Ik ga met VP schrijf toe, maar ik mataki, en ik schrijf ook de video. Maar ik ga een uitspraak van boy, dat je maar boem zo. Ja boy. Ik ga een foto naar maar. Maar daar de man TV mogen we lukken. Dan blijf ik. Maar ik foto jij met telefoon, ik heb een foto. En voilà. Maar dat kom ik niet zo aan het sabi. Dat kan boem. Ik ga met hem go so, do this, do that. Dat zijn de kodelijk. Mijn biggie, sabi, omdat mijn actief doen mijn FIFA. Sabi, maar dat maar zo met dat van om mij van een taxi money. Hij kan, hoe zit hij? Maar dan je gaat mooi chima. Sabi, mijn jongen met hem om me lijst. Dan gaat hij van stellen maar schrijf op commitment. Hey. Normaal, en mijn normaal. Met dat geen auto, alle de maar aan zijn mogen, maar dat om wanneer ook moet op jetto, oné maar ando, oné maar begisma. Is dat beter? If we go begisma, we shilek fanboy. Ikabaru, is dat beter? En uno loopt dit zijn dat in plaats van figo baru, beter usuku amoni trafasi, gewoon de egewe, je begrijpt toch? Dat fanboy, als van amaria commit me, release, is dat beter? Ik verwacht even maar. Sama taki mino taki sabi to mo libe desan dat daar buiten. Tak maar san dat met tegen me. En me veel broko ride waro. Maar me nebo me kan stap voor acties masani of voor je me. Want hij ko over aan doen nooit me aan doen minus sana doen minus van me bij voor me moest ko actie dat van offer. Je hebt me na so masani. Me is bij voor if me de bij voor moes maka je hebt me to. Hij moeilijk en me zie ja beter in de derde. Is dat beter. In plaats tegen actie. Dat dit is afkijken zwani. Het heeft geen zin. Je begrijpt toch? Oké, SVB, ik ga met de man schrijven toe. Als je de man reageert, eerlijk, er is met een adrico. Adrico is er bij playback. Hij bij de euro nationaal. Ik ben ook een raman, mama sabi. Mama sabi. Mama denkt van ja, hij is nog jong, dat jong. Als hij biggie tak fanboy, dat een jongen zijn leeftijd toch? Dat een jongen leeftijd hij biggie. Mama tak ja en voor welke voetbalclub speelt hij? Dat van boy, hij traint met de Puwana, hij is nu bij de Puwana niet. Maar dat ja, als hij misschien bij Leo Victor was transfer was voor was Robin Nuto, dat zou het misschien nog lukken. Maar dat dat je tegen me. Dus om met allemaal de ja, die clubs, dat zijn grote clubs in Suriname, die al lang bestaan blijven. Maar zo zijn allemaal leg me uit. Hey, mi fuga vast aan samen tegen me. Dat allemaal zijn dat die, onoma die maar ja. Probeer even te praten met de voorzitter. Nog ja, boom, ik ga met Sani, afvoerder SVB. Ja, goeiedag. Zo ramen ze maar zo beramen. Dat maar hier even bij zo ramen video. Maar dat is echt zo even dat maar dat boy, no, come on. Zijn dat van boy of van ma. Because if we kan ondersteunen, men ook tegen voor je want dus dala of een 5 barkie dala toch. Maar bijvoorbeeld een gebaar we zitten eigenlijk want 3 barkie dala jaren. Iemand kan gebaar ten minste. Isabi next. Maar zo met van ja. Nu zit in een case en zo waarbij ze heel wat onderzoekingen doen. Dus ik mag helemaal niet uitgeven. Toch? En ik kan niet uitgeven. Ook een jonge speler. Hij is nog jong en hij heeft nog een lange weg te gaan. En dat kwam daarom juist toch. Snap je? Het gaat om Surinaamse talent. Dat ja, we kunnen niet investeren aan zo iemand die nog jong is. Snap je? Als hij ouder was, 17, 18 of wat dan ook, toch, zou het nog kunnen gebeuren. Maar hij is jong, je ziet dat hij mensen nou lijkt me uit. Ik wil van die dingen daar buiten houden. Is dat beter? Als hij fugami, mi broko, zei de mi broko, maar ik weet niet beter.
ik weet niet beter. Meer die kita fanboy. Sapi mo probeer. Omdat dat zijn bidi wan versneld zijn die tempo. Toch waarom dat fanboy? Naarmate ik weet toch. Deze er veel fanboy. Kom met zo maar. Want in sabi toch kan die akak moet want je neemt aan is SVB toch. Maar gedrag voor de maar. Geloof me, daar maar Surinaams voetbal te brada. Toch. Ano krikken op. Je kan me niet komen zeggen. Zuiver en ook krikken op. Dan gaan we gewoon op hetzelfde niveau blijven. Dus wat hier Caribisch gebied. De mij grow. Uno negro. Diaspora spelen jaar. Terwijl if je investeert in een speler. Toch? Ijamo een beurs of ijamo een push van wat trassie. Aan gehele mijn hart. Maar ik ken dat aan mijn play in big club. Dat is. Maar aan gehele mijn hart aan mij kon. Maar voor Blisje Radio Becker zo. Is dat beter? De man na terrassie, maar de man na prof. De man met verschil letterlijk in een nashuf strana. Dan bijvoorbeeld op papa zei de man dat terrassie toch? En ga je de man hard de man op pleegje strana. Is dat beter? Maar vast de man behandel me zo. Nou mi take tak fanboy. Abon as aan had me. Vast de man behandel me. Omdat bepaalde zijn me hoor derbuiten. Is dat beter? Mo horen gewoon netjes toch? Vast de man tak commit niet. Boy, mi veel broek op. Oké broer aan de. En me geef me, maar me tak kento me printe poti me eretak fanboy. Zolang me boy to doro sofara, ama me kento, en ama me ken. Isabi tamina ama bribi ma. Isabi, zolang ama me ken, brib me. SVB no man play ooit. Is het? SVB no man play ooit. Tak de mauko een prijs ama of die ama big up. SVB me no wani, me de ma daar buiten. Geloof me. Vooral na kota kan de maja aan de macht. Je moet je zorgen dat je aan de macht is in de SVB. Toch? Maar in de toekomst, we sabi. Als de toekomst weer traffic aan het trama, toch? Dan moet ik zeggen van oké, dat is geen wat ik gezegd heb, toch? Ik trek mijn woorden gewoon terug. Maar met deze mannen, die doen daar zo zitten bij dat, geloof me, man. Je know, ko, dat zijn met me misselijk, dat zijn met me fuga. Is dat toch? En, ik loop een model. En ik dacht van oké, is goed. Laat maar zitten. Is dat toch? Ik wil zeggen, me. Sport en jeugdzaken. Morgen maar druk op de mijkoteen. Ja, ze gaan niet investeren aan een talent die niet aan een individuele sport doet. Voetbal is een teamsport en we gaan niet ondersteuning geven aan een talent die in een teamsport doet. Als je een individuele sport doet, zou het nog kunnen. Maar dit, nee. Dat, hè? Dus maar streep toe zijn Europese sport en je staat naar afdeling dat pe. Hey, de man pleit dat Jimmy, om mijn oma's man op mijn man ingrid dat pe. De man dat van boy, kina bakka, de man fit bakka zijn Jimmy dat van boy. Je is een push musko, maar de man streep dat van boy, no, is dat beter. Maar push musko, hey, de man hier niet toch? De telefoon, de man komt de kamer, van maar de kamer streep toe. Dus maar streep hier gesprekken qua euro. Dus maar zijn Europese dat pe. Ik merk zo, is dat beter dat van boy. De man lukt me, mama komt dat pe dat van boy, broertje, hij had me tak maar wegeri man. En die terrasan de mij op money mina aftakken, maar die terrasan de mij op money. Ik doe want to onnodig zijn gewoon aan Holland of sa. Is dat beter? Je een wiki, kom baka, kan de baka want 3 moet mij go gewoon op de baka. De mij go mijn prijs brengen, maar we zien geen resultaten. Is dat beter? Maar uiteindelijk hebben we daarbij laten liggen voor alle deze sponsorbrieven. Jullie zijn nu met contact en met stelling op prijs en big up die demati. Ano dimito wisi juma batra watra van klop watra je pot ijim wan sani na gebaar de ma jim at chemak mi a voetbal tenu na een kunstvoetbalschool is het voor mij is het aangebaar en misstellen op prijs maar voor de rest voor je tra een bedrijf voor je in Suriname de alle de biggie bedrijf voor Suriname en zij sabi alamala missen sponsor alamala no me contact no one dan sana plano no yo godoro na nga plan a pasi ogomoro fara fa middels die hoe kan Kara publiek opvoeden leveren een bijdrage van dat soort vaste man kan doen dat yes en we zijn san kota pipasi toch in een voetstap toch is dat beter tegen ze lagen die altijd in alibi maar bon san niet brada brief me maar bon san niet nooit te komen keren maar bon san niet brief me yo sugar yo want give up yo want stop maar miteranga ja beter miteranga ga sowieso nooit opgeven is dat beter de maar zo met dat boy december moest bedoelen, zo met dat van boy. No, moeilijk. Kolukusa al nieuwjari oji. Is dat no utak alasan mooi. Is dat beter ook dat overeenstemming tak van
augustus jaar zo, ik ga door augustus jaar. Toen was het deze ABD kort, bijna door september ba. En toen zei doe beter kasan dat die. Dan moet ik vandaag oké dat maar tegen no. Dus dat en mi uroko dat beter af mi. Dat mi uroko en dan gaan we mi door mooi zijn met zijn boy. De is van kondre draai. Ja is ja koers. Op mensen zijn de prijskring, want dat zijn prijskring. Die volgt toch, waar de kosten, dus de kosten kodde kita. Maar ik heb nog een paar maanden te gaan om harder te werken. Isabi, om het totale bedrag die ik nodig heb naar binnen te vergaren. In voilà. Augustus, ik ga naar een boy. Isabi toch. En if ik kies een push voor een smaak van boy. Look at wat ben je een push? Kijk hier zo, neem dit, hou het en zo. Ik stel het op prijs, toch? Maar wie is dat schrift nog konto? Mi om elkaar lukt, breng me. Met of zonder ondersteuning ga ik het laten lukken. Is dat toch? Maar als ik die ondersteuning kan krijgen of mocht krijgen, van hoeveel ontbreek je en zo, ook wil je helpen, want het gaat om die jongen, toch? Dan ga ik sowieso niet nee zeggen. Dat is het makkelijker voor mij. Is dat dan hoef ik minder harder te werken. Is dat beter? Pembo uur bijvoorbeeld 15 uur langer. Dan voor ook 15 uur langer morgen. Dan kan de morgen kan zeg maar 10 uur. Omdat de magia push aan Lukuja, fika door money morgen snel. Maar is dat maar ja, if a push komt. Meestal op prijs, werk sowieso welkom. En dat gaat het niet voor mezelf, het gaat om mijn zoon, snap je? Maar uiteindelijk, daar kom ik in toch? Dan was er een boy met king. Is dat beter? En een Amerikaan of een Guyanese of noem maar. Is een Surinamer, toch? Is dat beter? Suriname, en is dat tak van boy? Om mensen naar ik kan bakka boy met bakka. Ik zit aan de shares, aan de reacties. Dus dat bepaalde zijn mijn shares terecht toe. Negatief van die na midden. Maar dat haalt niet weg, toch? Voor mij veel misdrijf down. Nooit. Is dat beter? In een liefde negatief van oude niet. Is dat maar uit die negatieve maken het gewoon tot een positieve. Brip me. Dus ja, dat geeft ook sowieso een push. Leuk. En vooral even ondersteuning, Kobrada. En if dus maar ondersteuning, hoe kunnen ze je contacten? Sana ne voor een Facebook page, sana een telefoonnummer, sana kan je dus maar kan met contact aan. Oké, ik heb zeg maar bijna, vandaag is zondag hè? Ja, vandaag is een week dat ik een page voor mijn zoon heb geopend op Facebook. En die page nou waar iedereen alles kan volgen. Vola Navencio. Ja, zolang je gewoon Vola Navencio schrijft, ga je alles van hem daar zo zien. En mijn telefoonnummer is 7433930. Dat is mijn nummer, WhatsApp. En je kan me ook daarop bellen. Voor de rest, ik bedank iedereen tot nu toe. En, voor die ondersteuning op welke manier dan ook, toch? If naar een woord toe, of naar een percentage daar boy, want dat boy is percentage is habito en me zeg de mij libina nga maar sam no sabi de mij comité maar is habito mino da zo of niet de mij me contact ook kan bel afro da zo is habito maar alobide en mi kan takke gewoon die de Suriname lek me toch voor die Surinamers. Dankjewel voor die push dat jullie dinsdag in hebben gegeven. En tot nu toe en we gaan verder. Het is jullie jongen. Navencio is voor jullie, na unuboy. Ano mi boy no wees na mina pa. Maar dat is het toch? Ano unuboy no mo, na strana boy. En de mij jama lobby. Verschillende fasen de mij jama lobby. Dus is jullie jongen. En allemaal postrana tapakarta sowieso. Na unu, na mabaka. En hebben jullie het gehoord? If we gaan ondersteunen, hoe gaan power op welke wijze dan ook. Zodat als er een boy die kan maken, als je wang, Suriname talent in een selectie voor Suriname. Thank you kijkers, dit was Culturu TV Open Mic. Suriname altijd dichtbij, je sapt wat toch? In Meati, Srana.
blijf Suriname. Misa fetigi mama Suriname. Trots de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Deki Sofia, Flora kom het nieuw weer. Bronzie Albina, Ina stil meer. Dape she's ana beautiful. Dape she's ana wonderful. Nikeri, Koroni, komit Saramaka. Matare Didoti, komit Patamaka. Dape ego she's ana beautiful. Dape ego she's ane. Waar ik me thuis voel, ook aan Gimato, te ook bij pleidoel. Ja, we go stuka, fuka bereik doel, maar we kom baka Srana. De voorbereid boem, oesreef viering alibi en eisu. Geloof me baby, het kan je geen pijn doen. Hoe kom baka Srana? Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. Zo een rijke land, ik wil genieten van mijn eigen land. Maar het ligt niet in mijn eigen hand. En ik kan ook niet zwijgen man, yeah. Hou me bij de hand, hoe vet die baka. De wana trase wan koe si baka. Hoe begi papa, hoe je si mama. Wana wansi ya faya let die baka. Trana mushai, was pet die baka. Begi god of knapa u fesi en baka. En wie si fara, maya baswaki. Tahora lobby in Juati. Oh je vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Me begin te goed mi de mi wan prani tranan. Kanda no mi eli bilanga mi tangin tranan. Dat me biggest pano komita date mi gripi. Who want chins and food de chief me kanyang. En de wan sana Europa o me yari etang. Ma feel de srefi le kwan jaja trana man. Uno hor not low, tambri binu srefi. Una de westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In me ati, Srana.